Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Dit is het gedicht Vruchtjes eten. Want in dit gedicht zal ik voor jullie de vruchtjes eten. Er zijn verschillende soorten vruchtjes. Er zijn bittere vruchtjes en vruchtjes die op bessen lijken. Er zijn gele vruchtjes, rode vruchtjes, vruchtjes die je alleen moet eten op een brug over een rivier. Er zijn vruchtjes die je per emmer koopt en vruchtjes die je maar 1 keer in je leven ziet. Er zijn vruchtjes die te groot zijn om op te eten en vruchtjes die naar boterhammen smaken. Er zijn vruchtjes die verzonnen zijn. Er zijn vruchtjes die naar dingen smaken, vreemde dingen, zoals koemest of papaver of kiwischillen, maar ook vruchtjes die nergens naar smaken, die zo vluchtig zijn dat je ze amper kan zien. Er zijn vruchtjes die zweven. Er zijn vruchtjes die bestemd zijn voor de export, staatsvruchtjes, vruchtjes voor de armen en ouden vandaag, vruchtjes die je in een bruin papieren zakje toegezonden krijgt. Er zijn oude, vermoeide vruchtjes die loodzwaar zijn en groeien op de bodem van de zee. Er zijn vruchtjes die, als je ze plat drukt, 1 traan van suikerwater laten. Er zijn vruchtjes die niemand ooit heeft gezien. Er zijn vruchtjes die door iemand vergeten zijn en achterblijven in de garderobe. Er zijn vruchtjes die over de kabel van elektriciteitsmasten rollen, steeds weer van mast naar mast. Er zijn vruchtjes die je in je navel kunt stoppen, waardoor je de hele dag gelukkig bent. Er zijn glazen vruchtjes en namaakvruchtjes van plastic of klei. Er zijn vruchtjes die zacht zingen. Er zijn vruchtjes die keihard zingen. Allerlei marktliederen, popsongs, aria's in stedelijk en ruraal gebied. Het maakt niet uit, begeleid door trommels en bekkens. Er zijn vruchtjes zonder baan. Er zijn vruchtjes waar geen rook uitkomt. Vruchtjes die alleen in de nacht verschijnen. Vruchtjes die precies de geluiden van het bos imiteren. Vruchtjes die op kleine giraffen komen. En vruchtjes die op grote zwarte torren lijken. Er zijn vruchtjes die van kleur veranderen als je laten. Vruchtjes die springen op heel van lijken. Vruchtjes die kunnen drijven. Vruchtjes met een ingebouwd slaapnageltje waarin je kunt logeren. Vruchtjes die je schalen als je naar kijkt. Vruchtjes die in je mond in de rond vliegen. Er zijn ontploffende vruchtjes. Vruchtjes die je op het dak moet bewaren. Vruchtjes met stekels. Vruchtjes waarvan je opvalt als je eet. Vruchtjes die op je dijk lijken. Vruchtjes die kunnen rekenen. En kilogrammeren. Diepgrode vruchtjes die je diep, zoemend geluid voortbrengen. Er zijn witte vruchtjes. Zij slapen in een luchtig hoopje sneeuw en dromen. Zij wachten op een grote witte poolgorilla die ze met lome gebaren uit zal graven, ze mee zal nemen en voor ze zal zorgen. Zoals beloofd in de inleiding, zal ik alle vruchtjes eten. Voor jullie. Ik zit in de trein, in de tunnel tussen Zwolle en Lelystad en ik kijk naar alle mensen. Ik ben zo trots op ze.
En ik wil ze de hand schudden en van alles aan ze vertellen. Ik wil de vruchtjes voor ze eten. Ik wil een vruchtje in beide handen en beginnen. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Joert vanuit Amsterdam. Ik ben te gast bij Joost Omen. Ja, wat is hij net? Hij maakt muziek, hij dicht, hij schreeuwt romans. Hij organiseert vaak hele mooie evenementen die inderdaad met taal en muziek te krijgen hebben. En zo kijk ik nog wel even terug in. Dat doe ik net, want ik wil het liefst met hem praten. Vandaar wil ik even alvast mijn muziek van hem iepenen. Ik vond het zelf een heel leuk nummer. Vruchtjes eten en dat doet hij together met zijn band Kruidkoek. Maar muzikaal had hij nog volle meer dingen. Onleiding is het optreden wat voor dit weekend pland staat op het Explore the Noord Festival. Om correct te wijzen komende snijn. En dat zal echt weer een bijzonder optreden worden, voorspel ik je hem nou al even. Joost. Ja, ik zou hartstikke welkom, maar ik ben bij te gast. Dus Ja. mooi dat ik bij die deel kom aan mij. Ja, dank wel, ja. Bedankt voor de gastvrijheid. Ja, nee, ja, hartstikke leuk dat je er bent. Hoe is het? Goed, ja, druk. En te midden van allemaal verschillende dingen, maar wel heel goed. Ik ben heel blij. Waar haast het nou eigenlijk druk mij het meeste? Nu heel veel met theater maken. Ik heb een voorstelling gemaakt die heet Tuut Tuut Quantumschuim. Daar zitten we nu volop in en veel aan het spelen. Volgend jaar moeten er weer nieuwe dingen komen. Dus dan ga ik weer wat maken met de Pussy Boys. Dat zijn vrienden van mij. Dat schrijven we met Poezie. Dan noem ik er maar even bij, want anders wordt het weer zo'n verwarring. Dan gaan we wat maken voor Oerol volgend jaar. Over Federico Garcia Lorca. En er moet een nieuwe dichtbundel komen. En er moet een bloemlezing komen over poëzie. En er moet nog een voorstelling komen over poëzie die ik in mijn eentje ga spelen. Dus veel werk. Van waar mat dat Ollie, hè? Van diezelf? Ja, van mij. Ben er organisaties die dan een deadline opdragen? Of? Nou ja, de grote projecten die leg ik mezelf op. Ik vind het belangrijk om dingen... Ja, weet ik veel. Omdat ik het leuk vind om dingen te maken, Willem. Ja, maar dat is toch fantastisch? Ja. Daar word ik gelukkig van. Is dat iets in die holle wat 24/7 trok je? Eigenlijk wel. Dus zeker gedichten schrijven. Ja, niet dat het de hele tijd doorgaat, maar dat kan wel de hele tijd gebeuren. Dus heel vaak gebeurt het dat ik dan een zin in mijn hoofd heb. En dan die komt er opeens. Vaak op de meest onhandige momenten. Dus ik heb een hele tijd een bloknootje ook in de douche gehad. Omdat, dan kun je maar net een zin hebben. En die wil je dan behouden. Ja. Maar en dan komt er een beetje arbeid bij kijken. En dan moet je schrijven. Ja. En nu 1 keer in de week ook een column voor de Leeuwarden Courant en zo. En voor het Dagblad. Dus dat houdt me wel een beetje van de straat. Is dit het leven best van droomhast om in een bruisende stad, laten we ook bij Amsterdam, zie je in een bruisend pand trouwens, tussen al je kunsters en creatievelingen in. Ja. Om volle bak, project dit, bundel dat. Ja, natuurlijk. Dat is toch Is precies... dit de moment? Ja, nee, dit is inderdaad wel een beetje de moment. Dit is wel toen ik rond mijn 16e, 15e begon met gedichten schrijven, dat ik dacht, zo moet het wel ongeveer gaan. Dat je in ieder geval de hele tijd project na project kan initiëren. En dat er dan genoeg mensen zijn die het oké vinden, dat je het ook kunt blijven doen. Dus ik ben heel gelukkig dat dat lukt. Ja. Had die optredens in de talkshows en dat soort dingen daar nou een enorme... Ja, tuurlijk. Het is wel... Sinds ik in die maffe spelshow de slimste mensen Ja, slimste mensen. Maar ik zei, leg ik een beetje een Humberto zitten. Ja, en zeker. Sinds dat gebeurt gaat het wel een stuk makkelijker. Dan is er een groter publiek voor. Dus dat is wel echt een meevaller. Ja. Wat ik het grappiger nog vind, zeker zo'n show als Humberto, dan kan hij natuurlijk zelf niks aan doen. Maar er zitten een aantal gasten op tafel die dan in een soort verwarring... Ja. Nee, die zitten te zien. Geniet ervan. Ja, tuurlijk. Dat is leuk. Ja. Maar, kijk... er zullen zeker bij zo'n kunstgenre als poëzie zullen er altijd mensen zijn die het heel erg leuk vinden en heel erg interessant. En mensen die er echt helemaal niks mee hebben en van dichtslaan. Ja. Dat is altijd al zo geweest. Dus als ik in het midden van die storm mag staan,
dat is fantastisch. En ook al een beetje leuk om daarmee te fucken. Kijk me iets bij voorstellen, ja. Tenminste, ik haal het idee dat de twinkeling in die negen, dat is joh van... Ja, nee, maar Het is net zozeer provoceren. Het is meer meestal bij de aandacht trekken, heb ik het idee. En een beetje met boatje, of net? Nou, dat wel, maar ook... kijk, er zijn gewoon dichters en manieren van performen die ik heel interessant vind. En die misschien wat, nou ja, binnen het alternatieve circuit of zo wel als normaal worden gezien. Maar ja, daar hang ik nu ook al meer dan 10 jaar in rond. Dus dan is dat voor mij ook normaal. Maar ja, als je dan bij zo'n Humberto Tan naast Jan Smit zit, ja, dat is een lieve man. Maar die heeft een heel ander kader waarin hij opereert. Dus, en ik vind het interessante televisie opleveren wanneer die twee werelden botsen. Ja, want ter voorbereiding van dit interview zeg ik toevallig dat fragment weer even op Ja, dat YouTube. was leuk, hè? En Jan Smit is ook wel eens in Noorderwind te gast geweest. Dus ik ken hem net persoonlijk natuurlijk, maar ik weet een beetje hoe hij reageert. En ik zeg, hij ziet echt van, what the fuck is dit? Weet je wel? Ja. Nou ja, maar dat en op is... het einde wordt die glimlach bij hem. Ja, nee, dat is gewoon een aardige man. Ja. Dus en prima. Maar ja, we opereren wel in twee totaal verschillende gebieden. Maar het is leuk dat je dan na zo'n uitzending daar nog even een biertje mee drinkt en zo een beetje grijnst. Maar dat kan toch allemaal naast elkaar bestaan? Oh ja, en wat ik al zei, ik had het idee, dus het gaat hier net om de provocatie op zich, heb ik het idee. Hoor. Het is meer, ik had hier in een oorinterview gezegd van, ik wil vrolijkheid. Ja, nee, zeker. Maar in zo'n geval wil ik gewoon laten zien wat ik maak en wat ik mooi vind. En als mensen dat heel stom vinden en daarop aanslaan en denken van dit kan niet en dit mag niet. Toen na dat optreden was er bijvoorbeeld een heel artikel op Geen Stijl. Dat ik de Nederlandse poëzie te grabbel gooi. Ja, daar moet ik dan wel om lachen. En dan denk ik, dat is super. Maar daar is het me niet om te doen. Ik wil gewoon laten zien wat ik mooi vind. Ja, boatje met taal. Ja, maar ik ben ook niet de eerste die dat doet. Het is natuurlijk wel een traditie van de schrijvers als Simon Vinkoog, maar ook van Johnny van Doorn en zo. Die ook er vol in gingen en die ook waarschijnlijk een heleboel tegenstanders hadden, maar nu wel tot de culturele kanon behoren. Ja, dat hoop ik ook. Ja, boeiend. Op het begin van het programma draaien we, vond ik een hartstikke leuk nummer. Vruchtjes eten met kruidkoek, dorst dat. Even naar de actualiteit. Dan komen de snijstistik met kruidkoek op Explore. Ja. Eerst even naar de band. Hoe is die band eigenlijk ooit bij elkaar gekomen? Nou, dat is een bijzonder verhaal. En daar ben ik je voor. Die band die bestond al. Dat zijn jongens die hebben alle 4 gestudeerd in Zwolle op het conservatorium. Maar Nick, de saxofonist van die band, die zit ook in Broken Brass bijvoorbeeld. Die hebben jullie geloof ik ook wel eens gehad. Nick, die ken ik al jaren, want daar heb ik ooit mee in een bandje gezeten op de muziekschool van Snake. En dat bandje, dat was een fantastisch bandje, want dat was opgericht door de saxofoonleraar van de muziekschool, Kees Romers. Die had namelijk een overflow van jonge saxofonisten en die moesten eigenlijk leren soleren volgens Kees. En dan moest hij wat mee. Dus die moesten allemaal in een band. Dus wat we toen kregen was, Kees was de enige die bas speelde, dus die ging bas spelen. En die had dan Hans Oosterhaven gevraagd om toetsen te spelen en mij om te drummen. En vervolgens gooide hij er volgens mij 7 of 8 alt-saxofonisten in. Allemaal van een jaar of 10, 11, 12. Ik was toen ook zo oud. En dan jazzstandard spelen en heel veel soleren. En Nick was daar één van. En dat bandje hebben we toen heel lang volgehouden. Er zijn verschillende positiewisselingen geweest. Maar in ieder geval altijd met een enorme blazerssectie van alleen maar saxofoons. En dat bandje heette Mannen onder elkaar. Dus ja, de groep van 8 jongetjes van 10 die dan dat gaan spelen. Was heel leuk. Ja. En Nick, daar ben ik altijd mee blijven spelen. En op een gegeven moment had hij dan dit bandje, de Kruidkoek. En daar leerde ik toevallig ook de bassist van kennen op een feestje en zo. En die hadden toen een keer gratis studiotijd gewonnen ergens. Ik weet ook niet meer hoe. En die vroegen, goh Joost, heb je zin om de studio in te duiken? We hebben hier gedichten gelezen en dat lijkt ons best wel leuk om een keer wat te doen. Ja. En toen zei ik, ik heb dit gedicht over vruchtjes. Zullen we daar wat mee doen? En toen hebben we een nummer in elkaar geflanst. Vrij snel ook.
Want het moest gewoon snel. En toen hadden we dat en dat beviel zo goed dat we zijn blijven spelen en programma's hebben gemaakt. En dat blijft nog steeds leuk. Ja, en het klinkt ook hartstikke mooi. We doen het nog iets verder in de tijd en dan komen we uit. Maar staan maar even het verhaal vertellen. Dat is het onderdeel wie is van Willy Darktrousers, om het zo maar eens uit te drukken. Ja. Volgens mij wel een leuke tijd hoor, denk ik, of net? Ja, zeker. Ja, dat was erg leuk. Nee, ik ben Dat wie in Grains, hè? Toen woonde ik in Grains. Ik studeerde daar, maar Willy woonde in Leeuwarden. En die had een drummer nodig. Ik kende hem een beetje van het optreden. Omdat, hij zit in de alternatieve muziek en ik met poëzie, dus dan kom je elkaar wel tegen. En toen ben ik in zijn bandje gaan drummen. Ja. En dat beviel heel erg. Vooral omdat hij toen ook met nog een andere creatieveling uit Leeuwarden omging. Laurens van der Meulen en Douwe Dijkstra en Adriaan Groffen en zo. Dus Hexhamer heette dat collectief. Ja, bestaat nog. En het is eigenlijk... Al je situeert in de stad Grains nog steeds. Nee, ja, ze zitten veel in Leeuwarden ook. Dus, heen en weer? Ja, zeker. Nee, ja. Douwe woont nog in Leeuwarden. En Laurens en Adriaan in de dorpjes eromheen. Okay. Dus die zitten daar nog steeds. Maar dat was een hele leuke tijd, want er heel veel spelen. Ja. Ik opeens weer allemaal drummen. Dat was leuk, maar ook wel gedoe, want dan moet je de hele tijd de drumstel meeslepen. Dat is toch weer anders dan een paar papiertjes met gedichten erop. Maar dat is gewoon fantastisch om te doen. Naast dat we dat bandje hadden, gingen we toen ook allemaal theaterdingen maken. Dus met het alter ego van Adriaan, Sietse Sneekweek hebben we nog op Oerol gespeeld en zo, dat soort dingen. Ja, dat was gewoon heel leuk. En een voorstelling die ik met Willy had. Ik moet het wel goed zeggen, anders wordt hij boos. De Orator Slanggeil Beest, daar hebben we ook nog op de parade meegespeeld en zo. En Douwe en Adriaan hadden dan Douwe Dijkstra en de Sneu Vertoning, waar ze nog mee hebben gespeeld. En Laurens had Heelbrand, zijn grote band. Ja, dat is een fantastische tijd. Ja. Heel veel ook in busjes gezeten en dan gingen we optreden. Ja, ik ga het nu ook allemaal vertellen, hè. Dat we dan naar Middelburg en zo moesten om bij broeder Dieleman te spelen. Ook, en dan kwamen we daar en dan zaten we in een programma met een soort met meisjeskoor van de opleiding, een soort met marketingopleiding die dan zo'n Close Harmony groep hadden. Nou ja, dan gingen we daar dan ook maar mee spelen. Zo, dat waren fantastische tijden. En dan weer terug het hele pakken en naar Leeuwarden rijden van Middelburg. Bandjeshumor. Heel veel bandjeshumor, heel veel in busjes zitten, heel veel keten en mooie dingen maken. Vind je dat nog steeds leuk? Ja, tuurlijk. Dat is toch ook leuk. En daar op dat soort momenten ontstaan de goede plannen. Als je 's nachts over de snelweg raast. Ja. Met een lauwe gehaktstaaf uit het pompstation. Het is gek dat dan het creatieve proces in werking wordt gesteld. En dat dan veel beter werkt dan wanneer je in een kale studioruimte gaat zitten. Maar het is mij heel veel waard dat kan en dat gebeurt. Bedrijfmuziek van Willy Darktrousers. En bij deze opname best ik die hebben? Nee. Ik heb dit nummer heel veel gespeeld. Maar dat is wel leuk. Willy heeft die hele plaat in zijn eentje toen opgenomen. Oh. Echt als een kluizenaar in zijn kamertje heeft hij dat allemaal zitten spelen en mixen en zo. Dat is fantastisch. Hij had toen ook een heel rottig kleine kast waar hij ongeveer in woonde. Met een heel mottige matras. En dan had hij daar zijn boxen een beetje neergezet en zijn computertje en dan helemaal voorover gebogen dat ding mixen. Ja. Dus wat je nu hoort is allemaal Willy. De pratende stofzuiger wenst u een goede reis. Hij staat in de bezemkast van Sjoukje en Matthijs. Ze hadden
Stofzuiger Paradijs, Willy Darktrousers. En mijn gast Joost Omen is je net op de jern, maar had dit nummer vaak spelen toen hij met Willy nog in de band ziet. Ja. Nou, hij vertelt, zullen we het even het verhaal met busjes onderweg. Volgens mij bestaat er ook een opname van dit nummer dat ik wel aan het drummen ben op Noorderwien Live bij de Tal Ship Races. Die bestaat wel. Die mag toch wel lijst in. Ja, zeker. Ja, dat is ook wel een periode. Jeetje, ja, de helste herinneringen boven. Ja, dat is een heel vreemd optreden tussen de hele grote schepen Ja, en zo. en op een enorm allemaal terrein, ja. Heel veel Oh, ja. Duitsers die daar kwamen kijken naar die schepen. Ja, en u is heel verbaasd om op te zitten. Ja, ik ben me niet eens. Maar goed, het was wel een leuke dag en wie mooi waar. Ja. We gaan aannemen te praten over nog wel optreden. Want toen gist bij Willy en dat man ik nog meer de waan. Maar Ja. even dat drumstel. Wanneer kwam dat in je leven? Oh, best wel vroeg. Ja, dat is een leuke vraag. Mijn broer die ging saxofoon spelen. En, Toen ben je toch in Isbrechten? toen woonde ik nog in Esbrechten. Ja, en ik was altijd met kaatsen bezig. En daar erg druk mee. Maar toen moest ik toch van mijn ouders een muziekinstrument kiezen. Want dat is goed voor me. En toen dacht ik, nou, ik wil drummen. En toen kwam ik toen zeiden ze, dat is goed, maar dan gaan we het je ook goed leren. Dus toen kreeg ik eerst 1 trommel in plaats van een heel drumstel, een snare drum. En dan moet je heel veel van die korte partijen spelen. Maar ik had een hele goede drumleraar, namelijk Andries van Wieren. Die toen drumde bij Luie Hond. Ja. Ja, dat je werk manager is van internationale Ja, acts. zeker. Dus ik ga je strok in de muziekverhaal. Ja. Maar dat wie die drumleraar Dat is. was mijn drumleraar. Dus daar heb ik... en Andries had een hele goede didactische methode. Dat hij mij eerst op de muziekschool mij 3 keer de gang op en neer liet rennen. Zodat ik een beetje moe was en een beetje rustiger. En dan pas gingen we drumles geven. En, maar daar heb ik toen een paar jaar drumles van gehad. Ik denk een jaar of 2 of zo, of 1,5. En toen kreeg ik echt een drumstijl. En toen mocht ik echt leren drummen van Andries. En dat was fantastisch. Ja, en toen later heb ik nog les gehad van Bob Philips, ook een goede drummer. Die gaf dan op muziekschool in Sneek echt les. Ja, en zo ben ik daar toen een beetje ingerold. Daar is die de drumstel thuis. Op zolder. Op zolder? Ja, op zolder. Dus daar stond de drumstijl. En alles afgeplakt met eierdozen? Of, Nee, ja, wel tegen de muur en zo. Ja. En, maar de drumstel mocht wel gelukkig zonder dus het kon vrij hard. Ja. Maar er werd altijd wel muziek gemaakt. Want mijn vader speelde tenorsaxofoon. Dus die probeerde altijd die jazzstandards te oefenen. En als hij dan een half uur had geoefend, dan moest mijn broer oefenen. Dus die ook nog een half uur. En dan moest ik een half uur oefenen. En dan kwam mijn zusje nog. Die speelde op dat moment het toetsen. Dus die had een soort met mini-Hammond orgeltje ergens vandaan. Die had les van Arjen Kiel, de toetsenist van Luie Hond. En nou ja, zo kwamen we de dagen wel een beetje door. Je moet naast een familieband oprichten kunnen. Dus. Nou, we hebben ook wel eens met z'n allen gespeeld. Met wisselend succes. Maar, maar wat wel leuk. En toen dat bandje Man onder elkaar waar ik net over vertelde. En toen ik wat ouder werd, ook veel met Wiebe Kaspers gespeeld. En Jan-Ruud Oosterhaven. Daar hebben we toen heel veel snabbels mee gedaan. Wat wel grappig was. Dan moest je in zo'n goedkoop CNA-pak. En dan dat was een mooi bijbaantje. Want dan speel je 16, 17 speel je de hele tijd zo met brusjes. Op allerlei feesten en partijen. En in een hoekje. En dan achtergrondmuziek maken. Maar dat is fantastisch. Want dan kreeg je zwart uitbetaald. Ja. In een envelopje. €50. En dat was dan, als je in een middelbare school zit, is dat heel veel geld dat je Ja, dat verdient ja. in een weekend. Old Dus, school, hè? Ja, was mooi. Ja. Heel grappig trouwens. Ik heb die al in naam nemen. Ik denk, die ben alleen nog actief. Ja. Vind ik Wiebe Kaspers nog interviewd. Hoe zijn nieuwe fase wordt in zijn muziekcarrière. Ja. Maar Arjen Kiel en neem ze al niet meer op. Hoe leuk is dat? Volgt dat soort jongens nog één? Ja, nee, tuurlijk. Nee, wat grappig is, kijk, ik drum nu drum ik best wel weinig. Alles draait om poëzie. Maar ik doe het nog wel, want officieel zit ik nog in een band. De Messe heet dat. En dat is de band van Eva Waterbolk uit Groningen. Maar de bassist daarvan is Anne Cesar van Wieren. Die tekent ook heel veel. Maar de gitarist is Wino. Bij Wino Bruinsma. Die gitarist was bij Luie Hond. Dus zo is het hele cirkeltje weer rond. Dat was echt een liedwereldje. Hè, Ja, nou ja, maar dat is zo mooi. Ik heb dat wel eerder gezegd, ook in de interviews, dat ik het zo te gek vind aan het noorden om daar actief te zijn als kunstenaar. Daar is het wereldje zo precies groot genoeg dat je wel artistiek interessante projecten kunt doen. Iedereen
leest wel dingen, iedereen luistert wel bijzondere dingen. Dus er is genoeg influx om echt wat moois te maken. Maar tegelijkertijd is het wereldje wel zo klein dat je niet met alleen maar dichters een kroeg kunt vullen of met alleen maar kunstenaars. Nee, in Groningen komt iedereen op dezelfde plek in de Vera Kelderbar. En in Leeuwarden is het ook ongeveer hetzelfde. Dat al die kunstenaars zo bij elkaar klitten. Een versmelting dus. En ja, dan krijg je heel veel crossover projecten. Dus als iemand iets in de poëzie doet, dan is het heel normaal dat die ook een keer wat gaat doen met wat muzikanten. Want ja, die ken je dan gewoon uit de kroeg. En als je kunstschilder bent, dan is het helemaal niet gek om ook een keer wat te doen met theatermakers. Want ja, je kent ze. En iedereen is creatief bezig. En dat is wel een groot verschil met hier in de Randstad. Dat hier kan je, als je wil, elke dag van de week alleen maar schrijvers en dichters zien. En je alleen maar met die literatuur bezighouden. Maar dat is saai, dan krijg je niet die vermenging. Nee. En die combinatie, die prikkelt eigenlijk het beste. Dus ja, dat vind ik te gek. Dat die is cv zei het genoeg trouwens. Je nou ja, daarom. Ik bedoel, dat cv is ook zo ontstaan omdat ik ben opgegroeid in het noorden. En het daar heel normaal is als al die verschillende projecten zich vermengen. Ja. Daarom is het noorden bijvoorbeeld ook zo goed in van dat soort grote locatietheaterstukken. Omdat iedereen wel weet, oh, die doet dat. Oh, we pakken even de telefoon om die te bellen. Die lijntjes zijn gewoon extreem kort. Ja, en dat is goed voor de kunst. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, absoluut. Ben ik wel mee eens. Mist het nog wel eens? Iets berechten met omkrieten? Ja. In het voorgesprek zei ik al, als ik een keer een enorme klapper van een roman schrijf en ik verdien genoeg geld om niet meer de hele tijd te hoeven optreden, dan ga ik weer terug naar Zuidwest-Friesland en dan ga ik daar weer wonen. Maar hoor, in dat opzicht hele warme gevoelens hoe ik de tijdens erop groeit best dus. Nou ja, het is wel. Kijk, die gevoelens zijn niet heel bewust, maar als je dan weer een keer dat gebied binnenrijdt en je ziet die weilanden, dat is wel een beetje thuiskomen. Ja. Dus wat dat betreft, is dat wel waar ik hoor. Maar dat ooit de stap zetten, helemaal naar Greens te keer, dat wie natuurlijk vanwege de studie. Ja, dat is vanwege de studie. Maar weet ik een beetje van, nou, ik ben wel staan aan een grote stad, een oren wereld. Natuurlijk, en zeker als je wat wil met literatuur in Nederland, dan moet je op een gegeven moment ook wel naar Amsterdam, omdat hier al die uitgeverijen zitten en zo, en al die grote organisaties waar je wel mee moet werken. En dat is gewoon lastig van een afstandje. Ja. Dat is heel bekrompen dat dat zo werkt, maar dat is wel een beetje zo. Maar ik moet toch wel ook weer een keertje gaan kaatsen. Ja, dus, toch? Ja, dat gaat wat lastig in Amsterdam. Koest het goed? Ja, ik vond het wel mooi. Ja, op een gegeven moment zat ik zo een beetje in de selectie van het dorp. En dan mocht je zo op de fiets naar Itens en zo. En naar Afrikaans Friesland, Gunga Longa. En dan daar kaatsen. En dat vond ik machtig mooi. Dan mocht je ook dat shirt aan. Dat was dan gesponsord door Heinz Gitaren. Stond prachtig, toch? Ja, stond op de achterkant. En dan, maar ik was altijd voor best op. Dus opslaan. En dat was leuk. Een liedje bliksem. Ja, leuk dat je daarover begint. Maar ja, dat probeerde ik altijd zo plat voorin, weet je wel. God, ik mis dat wel. We gaan muziek draaien. La Loupe en Fever. Azes vreegt hij waarom. We draaien hem eerst even. Groovy, baby, groovy. Ay. Never know how much I love you. Never know how much I care. And when you put your arms around me, I get the fever that's so hard to bear. You give me fever. Ay. When you kiss me, fever. When you hold me tight, fever. In the morning, fever all through the night. Everybody got the fever. That is something you all know. Tener fiebre no es de ahora. Hace mucho tiempo que empezó. You give me fever. Ay. When you kiss me, fever. When you hold me tight, fever. In the morning, fever all through the night. Everybody got the fever. That is something you all know. Tener fiebre no es de ahora. Hace mucho tiempo que empezó. Ay. Hace mucho tiempo que empezó. Ay. Hace mucho tiempo que empezó.
Fantastisch, La Loupe en Fever. Het noemen het natuurlijk wel verneemd, maar de wie op dit spelen we, maar ik zeg ze, daar krijg ik echt wel piekenvel Ja, van. het is goed om dit een keer op Omroep Friesland te draaien. Ik ben er 100% voor. We draaien het in geheel bij deze. Hier is het vooral lekker hoe die blazen zijn. Hè? Ja, dat is gewoon... Daar zit voor het karakter in. Hè? Ja, dat zeker. En allemaal inderdaad, bijna allemaal trombone. Dus, en dan ventieltrombone. Dus wel met knoppen is dat, maar dan zo'n lange. En dan grote blazerssecties. En dan, ja, dat is gewoon fantastische muziek krijg je dan. En intrigerende figuur. Ja, hè? zij is heel, dat is echt een intrigerende... Ja, je hebt in de salsa muziek heb je altijd grote sterren. Veel vrouwelijke sterren ook. Dus een van de grootste is Celia Cruz. Die heeft ook dit nummer Fever gezongen. Maar La Loupe is een soort met de punkers van het gezelschap, van de groep. Dus Celia Cruz die zingt heel beheerst en vooral ook echt mooi. En ook nog steeds wel heel wild hoor. Dus heel beheerst is ook wel relatief. Maar La Loupe die begon met optreden in de jaren 50 op Cuba. Dat mocht ze gaan doen omdat ze weg was gelopen van school om mee te doen aan een zangwedstrijd op de radio. En dan won ze dat. Toen is de hele familie naar Havana verhuisd uit een klein dorpje. Om daar dan de zangerescarrière van La Loupe aan te zwengelen. En zij trad toen op terwijl ze zichzelf tegen de muur gooide en zichzelf in de borst beet. En ze de pianist sloeg met haar schoenen om haar sneller te spelen. En met haar handen en haar armen zo op de bek en slaan. Dat is volstrekt wild. Maar dat was eind jaren 50, dus toen stond Cuba nog net zo een beetje in bloei. Dat is vlak voor de revolutie. Dus er waren allemaal interessante kunstenaars op dat eiland. Dus Hemingway heeft haar nog zien optreden, maar ook Simone de Beauvoir en Sartre hebben haar zien optreden. Die waren allemaal fan, die kwamen allemaal naar een heel klein keldertje om haar deze volstrekt idiote act te zien opvoeren. En dan krijste ze en schreeuwen en dat is fantastisch. Op een gegeven moment is ze na de revolutie van het eiland gekikt. Het gerucht gaat dat dat was omdat Fidel Castro vond dat zij de aandacht weghaalde. Want ze was ondertussen echt een superster geworden. En toen is ze via Mexico in New York terechtgekomen. Heeft ze daar ook nog een fantastisch aantal platen gemaakt. Maar ze kon totaal niet omgaan met die roem. En, de Big City. En Big City, maar ook de drank en pepmiddelen waarschijnlijk. Dus ze raakte ook steeds meer in de Santeria, een soort met voodoo-beweging van Cuba, waar ze ook enorm mee bezig werd. Al haar geld gaf ze uit aan enorme houten afgodsbeelden die ze in haar huis wilde zetten. 3 keer gescheiden, 3 keer opnieuw getrouwd. Een enorme bende. En op een gegeven moment is ze op een zijspoor gezet door haar platenmaatschappij, die haar ook niet echt meer te handelen vonden. En toen is ze bij het ophangen van een gordijn is ze van een trapje gevallen. Haar rug helemaal kapot. Dwarslesie is in een rolstoel terechtgekomen. Raakte ze helemaal aan lage wal. Geen geld meer. Toen is ze haar eigen... ondertussen zitten we dan al wat verder. Dus toen heeft ze haar eigen cd'tjes van haar eigen werk is gaan verkopen op de stoepen van de kerk. Om toch nog een beetje geld te gaan verdienen. En toen is ze de born again Christian geworden. Heeft ze de hele voodoo afgezworen. Maar ook eigenlijk de hele muziek. Wil ze alleen nog maar over God zingen. Toen is ze nog 1 keer opgestaan uit de rolstoel. Zo halleluja. En toen is ze uiteindelijk overleden. Ja. Maar dat is een fantastische zangeres. Een enorme verschijning. Echt een rockster. Er zijn ook fantastische beelden van haar op YouTube te vinden. Dat ze in talkshows zit en echt de hele tent op de kop zet. Omdat ze veel te overdreven, veel te heftig met zo'n presentator omgaat. Het is een heel inspirerend figuur. Ja, ik kan me voorstellen. Ja. En wat ook leuk is, want ik wilde dit draaien, omdat er ook nog dit is een hele kleine connectie met Friesland, want dit is een mooi verhaal, maar goed, het speelt zich helemaal af aan de andere kant van de oceaan. Maar dit nummer, Fever, van La Loupe, werd gedraaid als een van de laatste nummers door DJ St. Paul op het Into the Great Wide Open Festival op Vlieland. En dat is toch fantastisch, dat je dan zo'n veld ziet, het sportveld van Vlieland, helemaal chockvol met dansende mensen op de muziek van een volstrekt buitenzinnige voodoo-tante van Cuba. Ja,
Ik ben wel blij om in deze tijd te wonen dat allemaal dwars door elkaar gemixt kan worden. En mooi verhaal. Ben al je Ja, daarom. cirkeltjes die we uiteindelijk bij elkaar komen. Ja, en zelfs als je die verhalen niet kent, dan is het nog steeds fantastische Ja, muziek. absoluut. Ik luister er met heel veel plezier naar. Du bent verhalenverteller en Livert breng ik even met zijn Explorer Noord. Want we draaien krijg wat van Willy Dark Trousers. En dan zei Ja. dat komt ik al even bij elkaar op Explore. Ja, zeker. Vertel, hoe zit het? Nou, als volgt. Kijk, ik werk heel graag met Willy en ik werk heel graag met de Pussy Boys. Dat zijn 2 jongens uit Den Haag, een omgeving die dingen maken over poëzie. En wij hadden bedacht, we moeten maar eens wat maken met z'n vieren. Speciaal voor de parade hebben we toen de voorstelling IJsvogel gemaakt. IJsvogel gaat over een IJslandse dichter, Jurgi IJsvogel. Volstrekt onbekend. We hebben zijn werk ontdekt toen we in een antiquariaat waren in Groningen. Antiquariaat Isis. Daar vonden we een gedicht van hem. En toen dachten we, dit is een fantastisch gedicht. We willen meer over deze man weten. Maar hij schreef in de jaren 20... Ja, er is echt heel weinig over hem te vinden. Weinig sporen. Ja, heel weinig sporen. Dus we hebben het hele internet uitgekampt. 3 gedichten gevonden en 3 biografische gegevens en meer niet. En ja, dat is dan lastig om daar dan een voorstelling over te bouwen. Maar we hebben dat toch, zijn we dat aangegaan. En het is aardig gelukt. Die spelen we zaterdag. Ja. En Snijn, best bij mijn kaartkoek ek derde vanwege Tuut Quantumschuim. Ja. Weer een heel andere voorstelling. Een bijzonder verhaal. Ik ga de beschrijving even Ja, het is een raar ding. Ik wilde heel graag wat over kwantummechanica maken en over hoe Snapt er iets überhaupt iets van? Want... Nou nee, niemand snapt er wat van. Maar... Volgens mij de meesten die het bedenken ik net. Nee, het is ook heel ingewikkeld. Het is ook heel merkwaardig hoe het kan dat een deeltje verstrengeld is met een ander deeltje en dat je die honderden kilometers uit elkaar kunt zetten, maar dat als je iets doet met het ene deeltje, dat het andere deeltje het dan ook doet. Ja. Of daar in ieder geval door beïnvloed wordt. Terwijl de Dus- theorie eigenlijk dan was zei dat het in een deeltje is, maar op 2 plakken. Ja, dat is daar gaan we al. heel merkwaardig. Ja. Dus dat is een groot mysterie van deze tijd. Dus extra leuk om daar iets over te maken. Dus daar gaat het over. En over het feit dat de zon op een gegeven moment ophoudt te bestaan. En dan is het de waterstof in de kern van de zon op. En dan gaat die opzwellen. En dan gaat die ons opeten. Ja, is het afgelopen. Dan is het afgelopen. Dus het leek me wel interessant om daar wat over na te denken. Dus, Ook wel heel onheilspellend. ja, maar het loopt goed af. Oh, Ja. gelukkig. Of in ieder geval gevoelsmatig loopt het goed af. Geen probleem. Ja. Je gaat hopelijk met een redelijk verward en senang gevoel weer naar huis. Even eigenlijk 2 hele grote dingen. Vindt Valt toch wel mee? Twee voorstellingen. Nee, maar 2 hele Oh, zo, ja. De kwantummechanica en het imploderen van de zinnen ook. Ja. Als ik het goed begrepen heb. Dat ben nogal dat ben wel grote verhalen. Ja. Prikkelt hij dat dan om dat weer rond te brengen naar een voorstelling? En Ja, eigenlijk daar een lieds verhaal van te maken? Ja, dat zeker, want anders kan je dat niet brengen. Nee, Als je het daarom. alleen maar Nee. zo groot houdt, dan gaat iedereen denken, ik snap er niks van, ik ga naar huis. Ja, precies, Dus dat is wel een uitdaging om daar dan iets behapbaars van te maken. Tegelijkertijd blijft het wel een poëtische voorstelling en is het geen verhaaltje van en toen ging de zon heel groot worden en at hij ons op, dat is saai. Dus nee, het moet wel werken. Ja. Maar ik wilde ook gewoon heel graag iets maken met een heleboel synthesizers. Dus Dat scheelt ik wel. ja. Nee, wat ik zei in een interview vandaag, was toen heel duidelijk is van er is zoveel ernst in de wereld van de literatuur en de poëzie. Ja. Ik wil levendigheid, ik wil vrolijkheid daarin brengen. Ja. Dit zijn redelijk heftige onderwerpen. Jou staat Nou, dan eigenlijk weet ik een niet. luchtige draai, jongen, of niet? Kijk, de kwantummechanica is heel verwarrend, maar niet verdrietig. Dus dat mysterie vind ik heel leuk. Zeker omdat je dat als dichter best wel veel vrijheid geeft om mysterie te behandelen. Je gaat het niet snappen, dus moet je het gevoelsmatig begrijpen. En
dat is heel leuk om dat uit te puzzelen. Dat Dus- proces is heel vist gewoon leuk om dat beter te pakken. Nou dus. ja, kijk, als wij het nu hebben over een deeltje wat op twee plekken tegelijkertijd kan zijn, dan blijft dat redelijk abstract. Als ik het woord deeltje vervang door het woordje rozijn, een rozijn die op twee plekken tegelijkertijd kan, dan zie ik jou direct al glimlachen. Ja, nou, ik dacht al verder. Ik denk, als al die deeltjes bij elkaar plakt, is Joost Omen dus op 2 plakken. Ja, maar dat zie dit creatieve proces is heel interessant om daarmee te gaan zitten puzzelen. Ja. En om daar de woorden voor te vinden dat het gaat leven bij mensen. Dus dat is de lol ervan. Hoe gaat dat? Want er komt dan eerst met tekst en dan gaat dan naar de band. Hoe ontsteert zij iets? Nou, verschillend. Kijk, in die voorstelling Vruchtjes eten, daar had ik gewoon gedichten. En die hebben we op muziek geplakt die Kruidkoek al had. Hier is het een beetje anders gegaan, dat ik echt teksten ervoor heb geschreven en plannen heb bedacht. Volgens mij moet het er zo en zo een beetje uitzien. En dan bij de band kwam. En toen is het vervolgens weer helemaal anders geworden. Want de jongens van de band hebben ook goede ideeën. Dat is gewoon een melting pot. Dus dan, en dan gooi je dat bij elkaar. Geven en nemen. En we hebben voor het eerst toen echt met een regisseur hard gewerkt. Dus de Pussy Boys, met wie ik weer de IJsvogel heb gemaakt, die hebben dit geregisseerd. En Willy Dark trouwens heeft het decor gemaakt. Dus die heeft zitten borduren als een gek. Ja, als je dat allemaal bij elkaar gooit, dan komt er wel wat uit. Dit weekend Explore Noord. Er komen ontzettend leuke voorstellingen naar de Haardstad in Friesland. Maar meerdere keren Joost Omen, dus in welke vorm dan ook. Praten we straks even verder. Ik geef weer een mooie opname van die draai. Together met Kruidkoek. Kom uit bij het nummer Tunnel. Het was op een dag dat er staking was van het openbaar vervoer. Dat ik, eenvoudige fietser in de grootstad, door een tunnel waar ik normaliter nooit of ten nimmer in fietsen mag, naar beneden suisde. En op het stuk waar het wegdek het scherpste de diepte indook. En waar talloze fietsers onder het angstaanjagende gebrul van daar opgehangen ventilatoren naar beneden stortten, zag ik moederziel alleen. En, want omsloten door al die racende, doodsverachtende tunnelengelen op luchtbanden onmogelijk op te rapen, een sjaal. Verloren. En inderdaad, nog geen 200 meter verder stond de angstige, besluiteloze en toch het bittere lot uit armoede aanvaardende verliezer van eerder genoemde sjaal achterom te kijken. En terwijl ik mij op het punt waar het wegdek weer omhoog begon te hellen klaarmaakte om mij wederom een weg te banen naar het licht, dacht ik aan al die dingen die door hun welwillende maar onoplettende eigenaren verloren zijn. Banden en washandjes, pepermuntjes en miljoenen euro's aan kleingeld, sleutels en vers geslepen potloden en kanaries, pinpassen en waterpassen en zonnebrillen en broodtrommels vol cherrytomaten, boterhammen, gebakken ei en drop. De telefoon van mijn beste vriend die hij achterliet op een bankje op Den Haag Centraal. De Titanic en haar dure blauwe ketting. En opeens, terwijl mijn bovenbenen brandden van het bezeten trappen rond en rond, hoopte ik, nee bad ik, dat wij hier ook maar een reeds lang verloren balletje zijn. Een stukje kneedgum uit de broekzak gevallen van een lieve jongen of lief meisje dat alle sterren van de hemel als ogen draagt. Die net als ik de tunnel inzoefde, ons liet vallen en begreep dat wij onmogelijk nog op te rapen zijn. En aanvaarde dat wij voortaan, vanaf nu, verloren en vrij zijn. Verloren en vrij zijn. Verloren en vrij zijn.
het licht in reed. Over het stuur gebogen en naar adem happend. Dit dacht ik op een dag dat er staking was in het openbaar vervoer en ik door een tunnel fietste, waar ik als eenvoudige fietser in de grootstad normaliter nooit of te nimmer komen mag. Ik fiets door een tunnel, maar ik heb geen fiets. Ik ben gelukkig. Opname van Kuitkoek together met Joost Omen. Het heet Tunnel. Het is opname in een nogal pretentieuze studio, maar het is een Wisseloord. Ja, dat is een fantastische plek. Ja. Heel veel mensen hebben daar opgenomen. Mick Jagger, Boston, Def Leppard, Old School. Daar merk je allemaal niks van hoor, als je daar bent. Die zijn er allemaal niet. Kun je deze opname nog herinneren? Ja, dit was midden in de coronapandemie. En toen, het is lastig, want dan weet je, die jongens hadden niks te doen. En ik had ook niet zoveel optredens toen. Dus toen moesten we wat verzinnen om ons bezig te houden. Ja. En toen hebben we een beetje geld bij elkaar gegooid. En Explore de Noord heeft ons hier toen nog mee gesteund. En toen konden we hier een plaatje opnemen. Ja. Wel leuk, maar ook gekke tijd. Want we hadden elkaar toen, we hadden niet zo een tijd niet gespeeld. En we wilden toch wel heel graag spelen. Dus ja. Had je op de lijst van die pandemie, dat is natuurlijk schreeuwen, als in columns en in die boeken. Ja, aan de ene kant wel en aan de andere kant niet. Kijk, ik treed heel veel op met mijn gedichten en dat kon toen allemaal niet meer. En dat miste ik wel echt heel erg. En al die theaterdingen konden niet meer en al die muziekdingen konden niet meer. En gelukkig kon ik dus wel een boek gaan schrijven en die columns gingen door. Maar daar heb ik zeker wel... Ja... Ik vond het vooral ook verdrietig voor alle mensen om me heen met wie ik zo graag werk. Want ja, er zijn er wel een paar van die er echt op een houtje moesten bijten. Of gewoon niet meer goed wisten wat ze nou met hun leven aan moesten. Ja. Omdat dan je hele bestaan wegvalt. Frustrerend, hè? Want ik kan me voorstellen dat ze proberen te helpen, maar ja, dat is natuurlijk gelimiteerd. Ja, kijk, de cultuursector zit soms zo ingewikkeld in elkaar dat het ook lastig is om dat is maatwerk om dan de juiste hulpmaatregelen te maken. En gelukkig gaat het nu allemaal best wel weer goed, maar je ziet wel dat alle festivals en grote dingen die gaan kruipen steeds dichter tegen de zomer aan. Ja. Dus, en in de winter is iedereen wat terughoudend met organiseren. Ja. Wat ik heel goed snap. Maar dat is wel gek dat je werk dan bijna seizoenswerk wordt. Ja, wonderlijk inderdaad. Ja. Terwijl cultuur volgens mij gewoon 12 maanden hier maar zeker wat betreft... IJskozen min 12, die verkoopt ook alleen ijsjes in de zomer, geloof ik. Ja, oktober, dat is gebeurd. Ja. Nou, hier is alleen het boek, Visjes. Ja. Wat voor project is dat? Het is een verhaal, maar het is op een Italiaans eiland. Dat sluit ook wel weer aan op die coronapandemie. Want het is een merkwaardig verhaal. Ik ben goede vrienden met José Witteveen en Mirka Farabegoli. 2 kunstenaars uit Friesland. Die ken ik ook uit Leeuwarden. En zij maken vooral fantastische foto's en etsen en tekeningen en zo. En José die was op een gegeven moment een beetje flauw van Leeuwarden. Dus die dacht, ik moet naar de grote stad. En sommige mensen gaan dan naar Amsterdam. Maar José die ging naar Rome verhuizen. Die woont er nu een paar jaar en die heeft daar een meisje ontmoet. En die zei, ik heb familie op een klein eilandje boven Sicilië. En daar wilden we wat met kunstenaars. Dus José, kom jij anders een keer langs en neem wat vrienden mee en misschien kunnen we dan wat. En toen barstte de coronapandemie uit, dus toen leek het allemaal de hele tijd niet door te gaan. Maar ze wilden het toch wel graag, want ze dachten als we kunstenaars hebben, dan komen er misschien ook wel weer toeristen naar het eiland, als die kunstenaars het mooi maken. Dus toen zijn we uiteindelijk toch gegaan, te midden van de coronapandemie. Het was allemaal nog hartstikke spannend. Het moest nog allemaal getest worden voordat je moest vliegen. En als je dan ging vliegen, moest je dan direct ook in quarantaine als je dan aan was gekomen. Mirka ging mee. Dat was fantastisch, want die is half Fries, half Italiaans. Dus die sprak Italiaans, dus dat was heel nuttig. José mee en ik mee. En toen na dat
kleine mini-eilandje naast de Stromboli om daar wat te maken. En ik dacht, wat kan ik doen om toeristen naar dit eiland te lokken? En wat echt wat met dit eiland te maken heeft. Nou, misschien kan ik bewijzen dat de vissen rondom Salina van gedichten houden. En toen ben ik gaan praten met vissers daar, maar ook met een historicus die daar woont, met een schrijver die daar woont. En ik heb bij de burgemeester netjes een visvergunning aangevraagd. Ja, dat zit ik in het boek. Prachtig. Zeker. Daar een foto van maken. En vervolgens ben ik met de vissen gaan praten, uitproberen wat voor gedichten ze mooi vinden, met een snorkel op mijn hoofd. Toen ik dat had uitgevonden, heb ik een gedicht geschreven en ben ik netjes met mijn visvergunning en een hengel aan de kade gaan zitten en gaan vissen in de hoop dat ik een vis ging vangen. Ja. Ja. Hier is natuurlijk die mengvormen van fictie, feiten, alles bij elkaar. Maar had dat hele verhaal Dirk al rond? Of een beetje verder in Nederland had het uiteindelijk Nee, je maakt daar aantekeningen. Ja. En Mirka en José hebben veel foto's geschoten. En dan kom je thuis en dan werk je dat allemaal uit. Dus zo gaat dat een beetje. Want hier op dat eiland voor al een uitsprutsen idee was welke kant op dat wel. Ja. Kijk, het was natuurlijk perfect geweest dat het ook gelukt was om een vis te vangen. Dat is niet gelukt, want de vissen waren veel te slim. Die hebben mijn gedicht gestolen en die zijn ermee weggezwommen. Ja. Maar er zit wel een staartje aan dit verhaal. Want toen kwam het boek uit en toen moest ik daar een beetje mee op tour. Weet je wel, zoals het gaat had. Dus dan moest ik bij een boekhandel voorlezen in Nijmegen. En er was een man en die zei, hoi Joost, ik ben bioloog. En ik heb een vrouw die komt uit Bolivia, daar ga ik vaak naartoe. En zij komt uit een dorpje wat naast een rivier ligt. En ze gaan niet zo goed om met die rivier daar. Dus mag ik dit idee van jou gebruiken? Dan organiseer ik daar een poëziewedstrijd. En dan leren ze wat over de vissen die daar zwemmen. En dan gaan ze misschien iets beter om met de rivier. Ik zei, dat is best. Dus hij zo, ik hoorde een tijd er niks van. En toen op een gegeven moment kreeg ik een filmpje van een poëziewedstrijd die ze daar hadden georganiseerd. Met de koffer van mijn boek op zo'n groot spandoek en zo. En allemaal gedichten in het Spaans. En die man had vervolgens ook het winnende gedicht aan een hengel geknoopt. En toen gaan vissen in die rivier. En die heeft dus wel een vis gevangen. Die heeft daarin gebeten. Dus dat zie je zo met dat filmpje. Haalt hij zo'n vis naar boven. Dus uiteindelijk is het gelukt. Maar wel op een andere plek dan Salina, maar in Bolivia. Dus. Ja, wat een leuke draai om het verhaal. Ja, heel bijzonder. Ik vond dat ook erg merkwaardig dat ik opeens dat filmpje in mijn inbox kreeg. Maar ik was er heel erg blij mee. Dus het is wel fantastisch. Dus nu wil ik graag voor het vervolg van Visjes wil ik daar naartoe. Oké, dus er komt nog een soort... over een paar jaar of zo, we zien wel. Maar het zou wel leuk zijn. Ja, het begin van dit interview is al een beetje van ik maar dit en dit nog, deadline, wil dit nog, takken meer dit, screw. Wat is het belangrijkste op dit stuit voor jou? Want toen had 2 romans, schreeuwen. Ja. Achterkoor en daarvoor novellen en poëzie. Ja, er komt nu weer poëzie. Gisteren weer naar de poëziekant even. Er moet wel weer echt een bundel komen. En wat ik heel erg mis... Dat mag van die zelf dan? Ja. Van iemand anders. Nee, bedoel... De uitgeverij wil het ook wel heel graag. Ja. Maar, dat betekent dat ze een overload een ideeën hast en inspiratie dan? Ja, kijk... heel veel poëzie die er nu wordt geschreven door mijn generatiegenoten is heel mooi hoor, maar is vooral geëngageerd en bezig met de maatschappij en met de wereld, wat heel goed is. Maar wat ik heel erg mis is echt een bundel met liefdesgedichten. Dus die wil ik nu gaan maken. Gewoon romantisch. Dus, eigenlijk wel, maar dat is niet gewoon. Maar nee, ik mis dat omdat veel romantische gedichten toch ook wel niet helemaal in een taal van nu zijn geschreven of zo. Of in ieder geval, ik wil zelf dat maken. Dus dat ga ik nu maken. Door die romantische friers weg, hè? Ja, maar dat is, er zit toch wel een zekere waarheid in dat dichters graag over de liefde schrijven. En ook ik ben ten prooi gevallen aan dat sentiment. Dus dan gaan we dat maar doen. En er straalt er helemaal bij. Prachtig! Ja. Joost Oomen, via Isbrecht en Grains, Amsterdam. Misschien straks weer om. We jaren het wel in ieder geval. Gelukkig zijn er auto's en treinen en vliegtuigen, dus we kunnen die altijd nog bereiken. Zeker als mijn vervolgkomst op... Ik ga logeren bij mijn pa in de eerste. Mooi plakje, toch? Hey. Heel soort succes. Komend weekend op de Explore Noord. Zaterdag en sneeuw. Ja. Zullen wij woord pikken? Ja.
Dat heb ik nog nooit gehoord. Nee, hè? Ja, nou, dan moet je eens een keer naar de woorden komen. Dan Oké, komt dat is goed. Ja. Ontzettend bedankt van die gastvrijheid dat je komen mocht. En we draaien straks nog even wat muziek van die en Kruidkoek. Omdat, nou ja, dat is het meeste bedwaande. Maar door safvolle, dat kist haast net in je oren vatten. Bedankt en succes. Dank u wel.